Welcome. This is the energy vibration lesson for the 4th week of November 2019. En ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration. Dames en heren, ik ga het even kijken. En deze week begint van 25 tot en met 1 december. Dus precies op tijd deze laatste weken. Oké, dus wat zien wij hier in deze week is geven en nemen. Whatever the issue is, geven en nemen. Sommige mensen geven te veel en nemen niet meer. En sommige mensen zijn gewoon nemen en die geven niks terug. Nou, deze week ga je leren om geven en nemen te leren. Dus precies zoiets als je adem uit, je gaat adem in. Je kan niet één zonder de ander doen. En dat is wat je gaat even leren in deze week. Vanwege doordat heel veel mensen geven, maar je krijgt niks terug. Dus je kan bepaalde issue en situatie niet balanceren. Dus die zegt de optimale gezondheid en gezond energie en replenishment, balance elkaar inhalen en uithalen met het life. En this is it. Sommige mensen, als ik even lees en ik kan horen aan de stem van de mensen dat het is een geven. Dus om ze te vragen voor hulp, het is moeilijk omdat ze geven altijd. En dat vind ik zo raar, vanwege dat er zoveel van deze mensen in de wereld dat geef aan mensen, maar misbruik van ze. Dus leren in deze week niet alleen te geven en niet alleen om te nemen, maar balance uit. Wat is daar? Balance, oké? Oké. Dus wat zien wij hier is conflict over geld. Sommigen van jullie hebben wat conflict over geld en je probeert je financial status te balanceren, oké? Er is een huge conflict over geld en je probeert je financial status om te balanceren wat het gebeurt. Hier het is conflicts met een Leo voor sommigen van jullie met geld. Het is definitely een Leo. Sommigen van jullie krijgen conflicts met een Leo met geld en je probeert. Want je wil gewoon een nieuw start in je financial stability. En je probeert gewoon vooruit te gaan. Maar deze conflict komt op omdat deze Leo, of ik kan een Leo zijn, maar ik kan iemand anders zijn. Zoiets als die heeft je geld en geld van jou genomen. Zonder dat jij het weet. Of kom achter dat deze mensen hebben je informatie gebruikt en veel geld verdiend. En dit moet even naar je terugkomen. Omdat als deze geld niet naar je terugkomt, je moet echt naar de oogsten van de staten van de rechter gaan. En ga even voor je geld terug, oké? Ik vind dat mensen houden van deze soort van negatieve dingen om te doen. Sommige van jullie, een steenbok, oké? Een stiermaker of steenbokken, neem een hele organisatie naar beneden. Omdat deze vrouw heeft achtergekomen de licht en bedriegen, dat heeft mee te maken met deze twee personen, oké? Dus voor op de work scenario is dat deze stiermaker of steenbokvrouw gaat een heel grote operation nemen. En als je bent in een relatie met deze persoon, bescherm deze stiermaker of steenbokpersoon, omdat jullie zijn open en ik denk dat deze persoon gaat jullie beschermt. Whatever the issue is, als je ouders zijn steenmaker of steenbok of ramlier of boodschatten, ik zie dat deze persoon is niet in de juiste alignment. Whatever the issue is en de situatie is, ik zie dat deze mensen worden naar beneden gehaald omdat de steenbokken accepteren iets wat ze hebben niet gedaan. Wat hun heeft gedaan tegen haar en ze nemen iedereen naar beneden. Leugens over geld. Ik zie dat een tweeling, sommige van jullie hebben een issue met de tweeling. En je gaat dadelijk communiceren omdat deze tweeling heeft gelogen over geld, oké? Deze tweeling heeft gelogen over geld. En ik zie de lies en deceptiveness. En je staat stevig in je schoenen omdat deze tweeling spreekt niet de waarheid over wat geld daar was, oké?
En je staat stevig in je schoenen. Je zegt, hell no, dat is niet waar. Wat jullie hebben gedaan of wat jij hebt gedaan, het is niet waar. Dus ik zie dat sommige van jullie misschien krijgen geld terug. Nou, daar was een issue. Jullie dames 45 jaar en ouder. Ik denk dat je moet dadelijk spreken omdat justice komt op om jullie dames 45 jaar en ouder vanwege door iets wat is gebeurd. En ik zie dat justice staat op en gaat even tussenin komen. En eind en negative secrets en blog deceptive mensen uit je leven. Oké? Dus jullie dames, 45 jaar en ouder, ik zie communicatie is best wel de key. Whatever the issue en situatie is, ik zie justice come in. Teken en crave en teken een Scorpio voor sommige van jullie. Maar voor sommige van jullie, ik zie justice. De rechter komt binnen om balance te brengen en die nemen en de halfweg de negatieve forces dat hebben jouw teken gewerkt. Oké, dus dit is een positieve alignment van energy. Dan, sommige van jullie komen achter een situatie en this is the energy of a scorpion. Some van jullie krijgen te horen iets. Heel veel informatie wat je was niet van op de hoogte. Heel veel informatie dat je was niet van op de hoogte. Whatever de informatie is, dat komt naar je, is heel veel informatie. Sommige van jullie, als je hebt een zaak, je zaak gaat goed doen in deze weken. Er is invloed van cliënten. Ik zie beoordeling, maar het is positief beoordeling. Dat komt naar jullie naartoe. Jullie nummers zijn 2 en 7, oké? Sommige van jullie gaat de waarheid zien over een Scorpion of een Pisces. Maar whatever de informatie dat komt hier, sommige van jullie krijgen informatie over een Leo, oké? Dus leugens en bedriegen over een Leo. Nou, dan hebben wij de moeder en de vader. Dus daar is echt issues in de week dat hebben mee te maken met de moeder en de vader. De emperor en de empress. Deze zijn zakelijke mensen, maar ik ken ook mensen, ja, deze komen op als zakelijke mensen. En ik zie dat de raad van fortune is hier. En sommige van jullie gaat even connect met een nieuw partner. Een nieuw zakelijke partner. Sommige van jullie gaat even connect met een nieuw zakelijke partner. Sommige van jullie zitten stevig te staan tegen deze mensen in de macht. Dat hebben ze macht gebruikt. En ik zie jullie staan daar tegen deze deceptive speel dat is gebeurd. Sommige van jullie hebben een issue met je ouders. En je staat stevig in je schoenen. Maar dit kan dat mensen zitten de macht over jou om te spelen. En je staat recht in je schoenen en zegt nee. Je staat recht in je schoenen en zegt nee. 2 en 7 is echt. 2 en 7 is echt de master number voor jullie, oké? Hier, ik zie dat sommige van jullie zit jezelf te beschermd, maar je bent, zoals je zit om iets na te denken. Hoe ga je meer geld verdienen? Of hoe ga je de raad van fortune nemen op een goede weg? Of hoe ga je de geluk wat je krijgt nemen op een goede weg? Hoe ga je daarmee omgaan? En ik zie je staan stevig in je schoenen en zit in meditatie om even uit te vinden wat is je volgende step en this is good. Sommige van jullie hebben issues met je ouders. Als je ouder is een visgrave of scorpionetje, ik zie dat deze persoon is ziek. En je bent af en toe zo moe vanwege dat je moet deze persoon toch helpen. Dit kan een moeder zijn of zo. Maar sommige van jullie wordt moe van deze persoon kan je partner zijn. En je wordt moe van deze persoon, oké? Want het is altijd is, oké? En je wordt echt moe van deze persoon. En ik zie dat je probeert jezelf van deze persoon af te sluiten. Dit komt op als een partner voor sommige van jullie. Of het komt op als iemand, een partner, een moeder of een zus, oké? Dat kan ook. Nou, als we zien wat zit hierachter is dat
Daar is dat sommige van jullie proberen je fortune te beschermen. En ik zie hier de energie dat je staat stevig in je schoenen om je fortune te beschermen. En dan, ik zie dat je gaat echt balance out tussen u en je partner. Je gaat even alles balance out tussen u en je partner. En dan hebben wij de as van de zwaarden, waar je staat stevig op in je schoenen. Je gaat even, je bent op zoek naar een nieuwe start en je gaat daar even wat kan doen, oké? En dan zie ik dat hier de energie van de koningin van de zware is hier. En jullie dames wil een nieuw start. Maar ik zie dus nieuw start niet aankomen. Dus weet je, geef het tijd. Geef het tijd. Vanwege deze nieuwe start zal best wel binnenkomen. Weekend is balance, aarde en de lucht. Oké, dus is een beetje... maar vrijdag is dat... Verwacht iets onverwacht op vrijdag, oké? Je beste dag is woensdag en donderdag. Je beste dag is woensdag en donderdag, oké? Dames en heren, ik ga het even zeggen. Bedankt voor de steun. Namaste, tot de volgende keer.